Hallo allemaal, welkom bij deze nieuwe vlog. Dit is weer geen reisvlog, maar eventjes een vlog tussendoor. We gaan jullie namelijk 10 tips geven voor het overwinteren. Voor ons is het natuurlijk de eerste keer dat we gaan overwinteren. Dus ja, ook wij moeten dingen leren daarin. En we zijn inmiddels nu 2 maanden op weg. En ja, we hebben toch wel dingen opgestoken van andere camperaars. Of zelf dingen ervaren. En ja, die tips willen we graag met jullie delen. Dus we gaan beginnen. En daar komt ie. We gaan aftellen langzaam naar 1, wat wij de beste tip vinden. Maar dit is de eerste tip. Vignetten. We willen het even over vignetten hebben. Ja, je hebt ze tegenwoordig natuurlijk steeds meer van allerlei landen. En ja, wij hebben de vignet van Duitsland, of het vignet van Duitsland moet ik natuurlijk zeggen. Maar niet die van Frankrijk. Omdat wij dachten, joh, we komen niet in grote steden. We gaan daar ja, helemaal uit de buurt blijven. Maar wat blijkt? Vignet, normaal gesproken in Duitsland kan je dus over de snelwegen gewoon zonder vignet. Maar dat is dus in Frankrijk eventjes anders. Want als je bijvoorbeeld bij de snelweg bij Montpellier komt, Montpellier-Béziers, zeg maar dat gedeelte, daar geldt het dus ook voor op de snelweg. Ja, dat wisten wij niet. Wij zijn niet zo gereden, gelukkig niet. Maar andere camperaars, trouwens ook eentje gesproken op deze camperplaats. En die heeft een mooie boete thuis liggen van volgens mij €65. Terwijl zo'n vignetsticker kost maar een paar eurotjes. Volgens mij nog niet eens €5 kan je hem al vinden. Let wel even op, als je zo'n sticker gaat bestellen. Er zijn een aantal bedrijven die willen daar geld aan verdienen. Die vragen er bijvoorbeeld 15 voor, of een tientje, of 25. Maar je kunt ze gewoon in Frankrijk bestellen. Hieronder komt hij. Hier kun je hem bestellen. En ja, wij hebben hem dus ook niet. En ons plan was terug over die tolweg heen te gaan. Dus wat gaan wij doen? Wij gaan hem hier vandaan uit bestellen. En dan komt hij wel bij ons huis in Zweden. Dus dan gaan we hem waarschijnlijk niet meer op tijd hebben. Maar dan staat hij in ieder geval genoteerd op het kenteken dat wij hem aangevraagd hebben en dat hij verstuurd is. En dat is denk ik het belangrijkste. Want ik denk dat je geflitst wordt per kenteken. Kijk, ze gaan niet heel die camper onderzoeken of die ruit of daar die sticker zit. Dat lijkt mij. Ik zou in ieder geval het kenteken, staat dat genoteerd, is goed. Maar dat durf ik niet met 100% zekerheid te zeggen. Wij gaan hem in ieder geval alsnog bestellen. En misschien laten we hem nog wel eventjes sturen hier naar Spanje op de plek waar we zijn. Want ja, ik had gewoon de fout gemaakt van ik kom niet in die steden, dus dan hoef ik hem niet te hebben. Dus dat is onze tip voor jullie. De volgende tip gaat hierover. En nee, het is geen telraampje. Medicijnen. Heel belangrijk. Als je natuurlijk langere tijd op vakantie gaat naar het buitenland, moet je ook voldoende medicijnen meenemen. Want je hebt best kans dat ze hier bijvoorbeeld slechter te verkrijgen zijn. Dus zorg in ieder geval voor een goede voorraad. Dat hebben wij gedaan. Wij wonen, zoals de meeste van jullie weten, in Zweden. Dus wij hebben dat op tijd aangevraagd. Heeft het ziekenhuis een recept uitgeschreven waardoor ik alle medicijnen kon halen. In Nederland werkt dat ongeveer hetzelfde. Je kunt ook een medicijnpaspoort aanvragen. Daarin staat dus welke medicijnen je allemaal hebt. En dan kan je dus ook laten zien, zeg maar, waarom je de medicijnen bij je hebt. Nou, ik heb ook zoiets, maar dan in het Zweeds. Heel belangrijk dat je niet zonder medicijnen komt te zitten. De volgende tip waar ik het met jullie over wil hebben is gas. Gasvoorziening voor de camper. We weten allemaal dat een zooitje is met gas. Het ene land heeft van zulke flessen, het andere land heeft zulke flessen. En zo'n aansluiting. Dat kan niet op dat kan niet op dat. Kortom, ellende. Nou, een oplossing, LPG in de camper. Hebben wij ook. En daar zitten ook haken en ogen aan. Want sommige landen mag je eigenlijk geen LPG tanken. Bijvoorbeeld in Nederland mag het officieel ook weer niet. Maar alleen om op te rijden en niet om te koken. Maar goed, bijvoorbeeld hier in Spanje doen ze weer helemaal niet moeilijk. Kun je gewoon makkelijk LPG tanken. Dus wel eventjes iets om uit te zoeken. Let op waar je naartoe gaat. Kom je uit de voeten met jouw gasfles. Nou,
Hier in Spanje, waar wij zijn, kan je bijvoorbeeld hier op de camping gasflessen kopen. Oranje gasflessen. Die kosten bijna niks. Echt niet. Die kosten bijna niks. Dat is echt bizar. In Nederland betaal je al gauw 40, 45 euro voor een gasvullinkie. Hier 15 euro. Dus, mocht je nou gaan overwinteren en je gaat dat bijvoorbeeld doen in Spanje, dan is het helemaal niet nodig om dure LPG-installatie te nemen. Maar dan kan je dus ook ter plekke een gasfles kopen. Let wel op, daar moet ook een andere drukregelaar op. Maar ook die verkopen ze hier gewoon. Gasvulling, volgens mij 16 of 17 euro. Ja, daar kan je toch niet voor tobben. Nou, wat ook een tip is, wat je kunt doen. Je moet natuurlijk wel eventjes kijken hoe je het op je gassysteem aansluit. Mensen met een buitenaansluiting, daar kan je hem ook via aansluiten. Let dan wel op dat je je gasfles toevoer natuurlijk, die je normaal gesproken in de camper, je gasflessen, dat die dicht staan. Maar kan je hem dus via je buitenaansluiting aansluiten. Dat vond ik een heel mooie tip om te zien dat dat dus kan. En ja, of het gas nou van die kant naar je koelkast gaat of vanaf die kant. Dat maakt helemaal niet uit. Dus, tip vond ik voor het gas. We gaan verder met de volgende tip. De tip: reserveren. Reserveren? Ja, inderdaad. Reserveren als camperaar. We zijn het allemaal niet gewend. Tenminste, ik blijf het nog steeds altijd moeilijk vinden om een plek te reserveren. Maar, ja, in deze tijden ontkom je er haast niet aan. Belangrijk is dus, let even op waar je naartoe wil in Spanje of Portugal. Maar ga reserveren, mensen. Tenminste, ga reserveren. Dat moet je natuurlijk eigenlijk allemaal zelf weten. Maar wil je een mooie plek aan het strand, op een mooie camping of een mooie camperplaats, wat ons nu opvalt, en ja, ik zeg het, voor ons is het de eerste keer. Nou, ga er maar vanuit, vanaf 15 december tot 2 januari, vol. Overal waar wij gevraagd hebben, overal vol. Ja, er zijn veel mensen die reserveren voor 4 maanden, voor 2 maanden, voor de maand december. Wat wij veel horen is, ja, wij hebben gereserveerd vanaf 1 december. En wat we veel horen is, we hebben gereserveerd vanaf 15 december tot 2 januari, tot 7 januari. In ieder geval met de feestdagen dat je een plek hebt. Ja, een leuke plek waar je gewoon kan staan op een camperplaats. Dat willen toch wel veel mensen. Dus ja, op de Bonnefoy kan natuurlijk altijd. Want er is overal wel een plekje te vinden. Maar wil je een mooie plek, mensen, wacht niet, maar ga reserveren. Voor deze winter ben je natuurlijk al te laat. Maar voor de volgende winter, wees er op tijd bij, wil je een mooie plek hebben. Ja, wij hebben dat natuurlijk ook niet gedaan. En op deze plek kunnen we nu blijven staan tot 22 december. Maar mocht er iemand uitvallen die gereserveerd heeft, dan kunnen we langer blijven. En ons plan is hier om tot 2 januari te blijven staan. Mocht het niet lukken, ja, dan moeten wij ook weer op pad. En joh, we komen altijd wel ergens uit. Maar ja, wees gewaarschuwd, de mooie plekken, die zijn allemaal weg. We zijn alweer toe aan de volgende tip. De volgende tip, APK. Ja, de meeste mensen vergeten hem niet, maar ik wil het jullie toch nog eventjes melden. Kijk even goed naar de APK-datum van je camping. Want ja, het zou toch zonde zijn als jouw APK ergens tot januari loopt. En je komt in maart terug en je krijgt een dikke boete. Dus ja, laat hem voordat je weg gaat keuren. Dan ben je in ieder geval safe. Maar let eventjes op dat je APK-datum niet midden in je reis valt. Want ja, maar dat is logisch. Maar voor ons, ja, die normaal gesproken 3 tot 5 weken weggingen met de camping, is er toch iets om eventjes extra op te letten. Kijk, onze APK die loopt bijvoorbeeld tot eind april. Dus wij willen half april uiterlijk thuis zijn. Ook wat dingetjes nog doen voor de camperplaats, omdat onze camperplaats weer open gaat in mei. Maar zeker voor de APK moeten we ook terug zijn. En ja hoor, anders vissen ze je er gewoon tussenuit. Als je de boot afkomt of als je de grens overgaat, let op, APK. Nou was het zo
Ik zeg was, want volgens mij is het niet meer zo. Maar je kon in Spanje je camper ook APK laten keuren. Ik weet dat het vorig jaar nog kon, maar ik hoor steeds meer berichten dat ze daarvan af willen dat het niet meer kan. Hoe ver het daar nu mee staat, dat durf ik niet te zeggen. Dus ja, wil je geen risico lopen, zorg gewoon dat het in orde is voordat je vertrekt. Ja, en de boetes, ja, die worden natuurlijk ook steeds hoger. En ja, en dat wil je niet. Ja toch, kan je beter gebruiken om lekker even op een terrasje te gaan zitten hier in je vakantie. De volgende tip, die gaat over die grote ronde zwarte dingen. Oftewel banden, camperbanden. Ja, niet geheel onbelangrijk om op je bestemming te komen natuurlijk. Nou, goede banden is altijd van belang. Maar let op, sommige mensen wou ik zeggen, sommige landen hebben hier bepaalde regels voor. Wil je bijvoorbeeld over de Pyreneeën, door het gebied van de Pyreneeën heen, let op, dan moet je vanaf 1 november ben je verplicht om winterbanden te hebben of sneeuwkettingen bij je te hebben. Ja, dat is wel eventjes goed om te weten. Nou is het sowieso natuurlijk wel handig om winterbanden te hebben, of in ieder geval all-season banden. Want ja, ligt er natuurlijk aan wanneer je weggaat. Wij zijn in september al weggegaan. Ja, dan is de kans op sneeuw toch wel vrij klein. Maar er zijn ook zat mensen die gaan pas in november op pad om te overwinteren. Of in december. Of ze wachten tot kerst en oud en nieuw en gaan pas in januari. Ja, dan is natuurlijk de kans dat je sneeuw tegenkomt een stuk groter. Nou, vooral natuurlijk in de gebieden, de Pyreneeën, eventjes noemen. Ja, er zijn nog wel meer natuurlijk, ligt eraan hoe jij naar je bestemming rijdt. Kom je nog meer door hoge berggebieden heen. Mensen die door Duitsland gaan, zijn er ook. Ja, houd er rekening mee met je bandjes. Want de boetes, die zijn niet misselijk. En wij? Hoe is het met onze banden? Ja, de banden zijn goed. Maar wij rijden wel op zomerbanden. Ja, dus eventjes voor ons, omdat we natuurlijk in september weg zijn gegaan. In april pas teruggaan. Hopen wij ze niet nodig te hebben. Maar goed, voor de veiligheid gaan wij natuurlijk wel het weerbericht bekijken. Want mocht het echt nodig zijn, ja, dan moeten er gewoon 6 andere banden onder. Maar ja, deze waren pas nieuw toen we de camper gekocht hadden. Dus vandaar dat wij op zomerbanden rijden. Maar zouden wij natuurlijk in november gaan of in januari, februari. En zeker omdat wij richting Zweden moeten, ja, dan moeten er sowieso andere banden op. Dus, oh, trouwens over banden gesproken, kijk ook even naar de leeftijd. Want ja, een jaar of 6 is toch wel het maximum hoor voor de banden. Volgens mij adviseren ze zelfs na 5 jaar ze te vervangen. Dus ga er niet te lang mee door. Ook al zeg je van joh, wij rijden maar 3.000 kilometer per jaar. Al wordt het met overwinteren wel moeilijk natuurlijk, hè, want dat is de afstand meestal al. En ze zien er nog zo mooi uit. Maar ja, ze kunnen verdrogen van binnenuit, van buitenuit, van allerlei kanten. Dus neem dat risico niet. Vervang ze gewoon tijdig op tijd die bandjes. Want ja, je wilt toch wel graag in 1 keer naar je bestemming komen. Wij hebben ooit een klapband gehad. Niet met de camper, maar met de caravan. En ja, ik moet je zeggen, dat is niet prettig. En zeker niet als je langs de drukke snelweg staat om daar de banden weer te vervangen. Dus, de tip, de banden. De volgende tip kreeg ik van mensen hier op de camperplaats. Mensen die staan hier 3-4 maanden. En wat doen die? Die schorsen de camper. Mag dat? Volgens mij mag dat. Maar ik weet het niet 100% zeker. Maar je staat hier niet op de openbare weg. Je staat op privéterrein. Dus volgens mij moet je dan de camper gewoon kunnen schorsen. Nou, sta je hier natuurlijk 4 maanden. Kan je hem gewoon online schorsen. Geen probleem. Ga dan natuurlijk niet de weg op. Hè? Want dat is vragen om problemen. Niet eventjes gas gaan halen. Als je toevallig toch LPG hebt. Of eventjes boodschappen doen omdat we even zware flessen. Ja, dat moet je natuurlijk niet doen. Nee, want dan is het logisch dat je een dikke boete kunt krijgen. Maar er zijn echt wel heel veel mensen die dat hier doen. De camper schorsen. Ja, het scheelt je toch knaakies. Tuurlijk, het schorsen kost geld. Want ja, alles kost geld. Alleen heb je dat natuurlijk na een maand
meestal alweer terugverdiend. Dus ja, kijk, je moet het voor 3-4 weken, heb je natuurlijk geen nut. Want dan kost het meer als dat het je oplevert. Maar ga je natuurlijk 3-4 maanden op een plek staan, ja, dan kan het best gunstig zijn om de camper te schorsen. Dus ja, denk om je portemonnee. Als het kan, gewoon doen. Let wel op natuurlijk, als je toevallig een keertje tussendoor boodschappen wil doen, dan moet je hem echt uit de schorsing halen. En ja, dan heeft het meestal niet veel nut gehad. Zeker niet als je het binnen een maand doet. Want dan moet je volgens mij alsnog de termijn betalen. Dat durf ik niet helemaal zeker te zeggen hoor. Maar ja, dus ja, wil je hem schorsen? Dat heeft denk ik pas nut als je echt een paar maanden op één plek staat. Maar ja, het bespaart en alle kleine beetjes helpen. Ik wil het hebben over internet. Want ja, dat is... Wat zit jij te miepen, Mazzel? Mazzeltje zit even te miepen. Ja, vrouwtje is even boodschappen doen. Dus ja, dan wordt hij een beetje zenuwachtig, hè? Internet. Nou, wat hebben wij gedaan? En dat is bij ons gewoon fout gegaan. Dus ja, daar wil ik jullie een beetje voor waarschuwen. Wij hebben in Zweden, en ook toen we in Nederland woonden, deden we dat trouwens ook. Daar heb ik ook ellende mee gehad, maar ook met mijn abonnement in Zweden. Nou, kom eens hier. Wat zit jij nou te miepen? Hé? Wat zit jij nou te miepen? Moet je erbij? Kijk, we sluiten allemaal een telefoonabonnement aan. Af. We sluiten allemaal een telefoonabonnement af. En nou, wij gingen dus kijken van hoeveel heb ik in de EU? Hoeveel gig? Want dat is natuurlijk lekker. Nou, wij een abonnement uitgezocht met lekker veel gig. Maar wat gebeurt er? Als je langer in het buitenland bent, gebruik je meer buiten je eigen land als in je eigen land. En dat mag niet. Nee, dan moet je... Dan krijg je eerst een dreigbrief. En de maand daarna moet je dus gewoon gaan betalen. Ondanks dat je een abonnement hebt. Ja, er komt een herdershond hier voorbij. En die is niet zo geliefd, geloof ik. Dus Mazzel zit op te grommen. Dus ja, dan moet je alsnog per gig gaan bijbetalen. Dus je neemt een extra duur abonnement in Nederland, sluit je af. En na een paar maanden in het buitenland, ja hoor, trek eens aan de bel jongen. Je gebruikt meer in het buitenland als in Nederland. En dat mag niet volgens de een of andere EU-regel. Ik weet niet precies welke regel. Dus ja, wat wij gedaan hebben, wij hebben hier in Frankrijk en in Spanje hebben we een internetkaartje gekocht. Dat stoppen wij in deze TP-link. En daar internetten we mee. En dat gaat uitstekend. €20 betalen wij daarvoor. Voor 140 gig. Dus ja, dan heeft dat abonnement afsluiten. Als je hier 4 maanden bent. Dan ben je €80 extra kwijt. Maar zo'n abonnement in Nederland kost al gauw €20, €30 per maand extra. Dus ja, dat heeft helemaal geen nut om dat te doen. Gewoon lekker in het land een kaartje halen bij de telefoonwinkel. En het is geregeld. Let wel op, als je zo'n kaartje gaat halen, neem wel je paspoort mee. Want dat willen ze wel laten. Dat willen ze heel graag zien van je. Ook in Zweden is het bijvoorbeeld helemaal niet meer mogelijk om zo'n kaartje te halen als je geen persoonsnummer hebt. Dus is voor in Zweden, maar ja, er gaan maar weinig mensen overwinteren in Zweden. Maar in Spanje kan het dus nog wel. Maar neem je paspoort mee. Want anders, ja, dan kan je gewoon weer onverrichte zaken terug naar je camper zonder internet. Is ons namelijk ook al een keer overkomen. Maakt niet uit, aldoende leert men. Maar ja, via deze vlog hoop ik jullie een beetje daarmee te helpen. Dus ja, dat was het wat betreft internet. Zorgpas. Ik heb het al gehad over medicijnen, maar ook je zorgpas. Vergeet die niet. Het kleine kaartje. Want ja, ik ben toevallig zelf natuurlijk weer in het ziekenhuis geweest. Het eerste waar ze naar vragen, ze zeggen nog niet eens goedemiddag. EHIC-kaart. Je European Health Insurance Card. En een heel mooi woord. Daarmee kan je dus laten zien dat je verzekerd bent. Want ja, de kosten, die wil het ziekenhuis natuurlijk wel, die willen ze terug hebben. Logisch. Dus zorg ervoor dat je die kaart hebt. Nou, wat is er gebeurd bij ons?
wij hebben die kaarten ook. Maar, ja, je moet natuurlijk snel naar het ziekenhuis. Bam, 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 bam. Kaartjes, ja, we hebben ze bij ons in de camper. Maar waar hebben we ze neergelegd? Dus ja, dat is eventjes een probleem bij ons geweest. Nou, heb ik Zweden gebeld, heb ik eventjes een kopietje gekregen van de kaart. Maar de volgende dag kregen wij dus al e-mail van jongens, de rekening moet betaald worden. En hebben jullie een kopie van de kaart en of een bewijs dat je verzekerd bent. Dus daar gaan ze echt wel heel snel om vragen. Nou, gelukkig hebben wij dat nu kunnen doen. Maar zorg dat je weet waar je pasjes zijn en dat je ze ook inderdaad bij je hebt. Ja, logisch. Maar zolang je gezond bent, jongens. Ja, wij dachten daar vroeger ook eigenlijk nooit aan. Maar ja, nu met af en toe een ziekenhuisbezoekje is het heel belangrijk om ze bij je te hebben. Nou, inmiddels hebben wij ze gevonden. Dus. Maar ja, zorg ook dat ze gewoon op een plek liggen van joh. Als je naar het ziekenhuis moet, is het meestal bam, snel. Bij ons was het, eigenlijk moesten wij binnen 5 minuten hier vandaan gelijk naar het ziekenhuis. Dus ja, heel belangrijk, neem die pasjes mee. Zorg dat je weet waar ze zijn. We gaan naar de volgende tip. Reisverzekering. Ja, een reisverzekering. Ja, die heb ik. Ik heb een doorlopende reisverzekering, geen probleem. Maar let op, jongens. Vaak zitten er aardig wat voorwaarden aan een doorlopende reisverzekering. Namelijk ook het aantal dagen dat je op reis mag zijn, zeg maar, per jaar. En doorlopend wil niet zeggen 365 dagen per jaar. Dan kan je zeggen, ja, hoe kunnen ze nou controleren hoe lang ik weg ben? Weet je, ja. Maar stel, je komt in het ziekenhuis terecht. En je moet met de taxi, je vrouw bijvoorbeeld, of je man moet met de taxi elke dag heen en weer om te gaan. En jij ligt er een maand, 2 maanden. Kan hè? Er zit een maximum namelijk aan een reisverzekering. Een maximum aantal dagen. Volgens mij is het 90 dagen dat je op reis mag zijn. Dus maximaal 3 maanden. Nou, sommige overwinteraars is dat genoeg, sommige niet. Ja, kijk, wij hebben een extra reisverzekering afgesloten. Omdat we 7 maanden onderweg zijn. Dus we hebben ook echt aangegeven bij de verzekering, joh, die datum tot die datum, 7 maanden gaan we onderweg. Een reisverzekering. Nou, daar moesten we wel, ja, serieus geld voor bijbetalen. Dat is eerlijk is eerlijk, dat kost geld. Maar wat ben ik blij dat wij het gedaan hebben. We hebben ellende gehad. Nou ja, we is door de tv is bij ons gesneuveld. Ik ben dan in het ziekenhuis terechtgekomen. Moet je met de taxi heen. Kortom, we zijn erg blij dat we hem hebben, de reisverzekering. En ook dat we hem hebben aangegeven die datum tot die datum. Want let op jongens. Ja, als je bijvoorbeeld in het ziekenhuis terechtkomt. Of nog erger, je komt te overlijden. Je lichaam, het is een raar praatje. Maar het kan gebeuren. Je moet getransporteerd worden. Tenminste, of je moet in Spanje een mooi plekje uitzoeken. Maar 9 van de 10 moeten toch terug naar Nederland. En dat kost heel veel geld. Dus ja jongens, reisverzekering vind ik echt een hele belangrijke. Die vaak gewoon vergeten wordt. Dus ja, de reisverzekering is voor ons echt nummer 1. Zorg dat die in orde is. Ga niet besparen op een paar tientjes. Tenminste, het was wel meer dan een paar tientjes, maar ga daar nou niet op besparen. Want wat een ellende kan je hebben als het niet in orde is. Ja, ik hoop dat jullie wat aan onze tips hebben. Voor jullie reis, voor jullie overwinterreis. Want ja, het is natuurlijk, deze tips zijn wel gebaseerd op het overwinteren en niet echt op een reis gewoon door een vakantiereis. Er zijn een aantal tips, gelden natuurlijk wel, maar ook een aantal tips niet. Nou, ik hoop dat jullie er wat aan hebben aan deze tips. En tussentijd loopt er gewoon een hond op tafel. Mazzel, ga er eens af joh. Hé, ben je niet goed? Daar staan we zo aan te kijken. Wat? Nou, jongens, bedankt voor het kijken. En doe je voordeel mee. Je hoeft het niet overal mee eens te zijn. Maar pik eruit wat jullie wel kunnen gebruiken. Bedankt voor het kijken. En ik zou zeggen, tot de volgende vlog.
Vond je hem leuk? Geef lekker een dikke duim. Daar worden we helemaal blij van. Of 2. Nee, 2 gaan niet, hè. En als je nog niet geabonneerd bent en je vindt het leuk om op de hoogte te blijven van onze reizen en van onze tips, druk dan even op de abonneerknop en op het belletje als je dat ook nog niet gedaan hebt. Nou, helemaal bedankt. Reactie vinden we altijd leuk en een tip, want ja, ik vertel ook maar wat ik denk te weten en misschien heb ik het ook niet helemaal bij het juiste eind. Dus laat het eventjes weten onder de video als jullie nog aanvullingen hebben. En voor de rest zou ik zeggen, hartelijk dank voor het kijken jongens en tot de volgende keer. De mazzel!